Goedemiddag. Goed vasthouden, hè? Goed vasthouden. Ja, niet loslaten. Wat kan we zien aan die beheer? Nou, weet ook, Björn. Of het is nu ook meer vult. Nee. Ja. Kijk eens. Dan hier nog een karper ook. Hier, je stok vasthouden. Goed vasthouden, hè? Vasthouden, een beetje naar boven. Dat is dezelfde. Nu mag papa helpen, hè? Papa. Nu mag je papa helpen, hoor. Verdorie, die Björn die doet dat weer even. Oh, dat bijvoeren mag niet bij een wedstrijd. Nee. Zonder wedstrijd niet in IJsendijk. Je hebt maar een beetje zuurstofgehalte, vissterfte. Ja. Daarom mag die niet gevoerd worden. Je lokvoert de vis naar je plekje waar je aas ligt. En dan ben je gewoon geluk hè, als er de vis voorbij zwemt, die je aas ziet. En dan je daar bijt en dan kan je hem hebben om zo maar te zeggen. Achtervesters zo maar uit. Kan hoor. Val een beetje kijk. Dat gaat op. Toch helemaal koppelen. Hypnotiseert ons. Hoofdplaat. Ja. En hoe heet die visclub? Raadsveen Schouderhaven. Stellen, licht stellen, kijk.